zomerse muziek en zwetende lijven. Te horen en te zien op het strand van Vrouwenpolder. Het Eredivisietoernooi beachvolleybal werd gisteren afgelast vanwege de storm. Vandaag ging het wel door. Met onder andere talent Dirk Boulet uit Hulst. Hij speelde zijn eerste wedstrijd op dit niveau met zijn nieuwe partner Steven van der Velde. Ja, we trokken al heel lang met elkaar op en we weten allebei dat, dat ons spel goed bij elkaar past. En dat het gewoon dat altijd een beetje longt van we moeten toch ooit een keer samen gaan spelen. En nu kwam eigenlijk, liep het zo dat de kans daar was. Dus eigenlijk geen moment twijfelen en gelijk gezegd we doen het. Ik bedoel, het is gewoon een trouwe vriend en daarbij, ons spel past echt goed bij elkaar. Het duo is als tweede geplaatst en wil het toernooi gaan winnen. Maar de ambitie gaat veel verder. Meedoen aan de Olympische Spelen van Tokio. Rio komt voor ons echt wel te vroeg, 2016. Er zijn 2 topteams boven ons die gewoon op dit moment erg goed zijn en beter dan ons. Boulet en Van der Velde gaan dus voor het hoogst haalbare in 2020. Ik denk dat het voor ons beiden reëel is. We hebben deze keuze gemaakt en we geloven er echt allebei heilig in. En we gaan het doen. Tokio is nog ver weg, maar in Vrouwenpolder werd alvast de finale gehaald. En helaas verloren tegen de eerstgeplaatste.